3 politiewagens en ik geloof wel 4 of 5 agenten stonden er boven en dat is er bezig. En dan hebben ze en dan ook vragen. En die mevrouw, ja, maar die was al 3 jaar weg. Is dat kent u die mevrouw? Ja, natuurlijk. Ja. Ja? Hoezo? Vertel. Nou, ik woon niet al 45 jaar. Dus die ken ik, die ken je toch al, overal ken je dan. Al die mensen die ken je. Dat was een hele aardige mevrouw, was dat. Mijn vrouw praatte er wel veel mee. Het gerucht ging van. Hoe heet ze ook weer? Ellie. Ellie is zoek. Dat vertelden ze tegen de buren. Ellie heet ze. Dus wij, Ellie is zoek. En dan, ze zijn aan het zoeken. Maar wij weten ook niet wat waar is. Maar in werkelijkheid lag er natuurlijk een lijk in het huis. Ja, maar dat vertelden ze niet aan ons. Ik denk dat ze het weghalen, ja. Dan bergen ze er. Ja. Wat een verhaal zeg. Nou hè. Ja? Ja, ja. Wat vind je ervan? Want dit is toch niet wat je verwacht of wat je vaak meemaakt? Nee, natuurlijk niet. Ja. Wat vindt u daarvan? Nou, ik denk. Wij vroegen altijd aan die vriend van hem hoe het ermee was. En ik denk, heb ik zo niet. Toen zegt ze op een keer, ze wordt overgeplaatst. En volgens mij is dat nooit gebeurd. Is ze daar terechtgekomen? Maar ja. ze had het aan de longen. Dus als jij long, hoe heet dat nou? Longembolie hebt, kan je zo overlijden. Eigenlijk. Ik heb nou net een idee dat gebeurd is, zeg maar. En dat hij ze maar heeft laten liggen. Maar de AOW werd natuurlijk gestort. Ja, dat weet ik niet hoor. Maar ze is al 3 jaar was ze al weg. Ze had zin in een inrichting. Ja, dat dacht u. Ja. Ja. Ja, dat dacht ik echt. Ja. Maar, dan weet ik niet, misschien heeft ze de bus gepakt of wel en is ze naar huis gegaan. Denk ik zo. Dat dacht zijn mevrouw ook al. Die is gewoon de bus opgestapt en daarheen gegaan, naar de huis toe gegaan. Ja, is misschien in de. Dacht ze al van, ja, ik ga dood op, weet ik veel. Dat weet je niet natuurlijk, hè. Nee, maar toen is hebben ze toen nog zien lopen zo en naar binnen toe. En dan. Maar aan mij dacht ze, het is al 3 jaar weg.